Is it you? Welkom in het moderne tijdperk van selfies, waar dat alleen maar fake personages geweld zijn. De authenticiteit is zoeken, niemand nog de moeite doet voor zichzelf te ontdekken. We meiden Delphi, we zijn te winnen bezig met wat introspectie, wat eerlijke zelfkritiek en een andere reflection. Niet vluchten van een mogelijke correction, maar dat strijden gewoon en niet alles dat je voelt te uiten via projectie. We kennen real, we kennen er woorden, want het real zijn is te commercialiseren, wordt vervoerd in de marketingbureaus. Moet allemaal een upbring, de meisje bellen en sessies juist om geluk vind, content zijn, maar worden wisten wat niet goed genoeg zijn. Niet slank genoeg, niet vet genoeg, niet speciaal genoeg zijn, niet cool genoeg en zeker niet extravagant genoeg zijn. Terwijl er van die clichés het wel meer dan genoeg zijn. Er is maar één tweelijk hier. En we houden inherent van iets en niks. Dus je moet alleen maar jezelf zijn. En dat zal je nodig hebben. Je gaat meer dan genoeg zijn. En weet je, hij voor het wie niet goed genoeg zit, hij vaat nooit eens goed genoeg kunnen zijn. Dus vergeet je twijfels en onzekerheden. En vertrouw alleen op je, niet op wat een anderen nu van je vinden of van je vonden. We zijn al unieke wezens met een eigen levensvisie. Niet iedereen bewust, maar eigenlijk zijn we het misje voor hetzelfde te ontdekken. Natuurlijk gaan ze oordelen dat we spelen dan onrealistische voorbeelden. Dat is hier vooral een boodschap voor de jonge jeugd, dat je niet een wist, maar hier zelfs aan de keus voor te bepalen wie hij zit. En dat is genoeg, je hoeft en 20 dus volgers. Gaan die je zoekt nog aan, die niet komt vanuit een derzelfde doordat je zit wie hij zit. Want op het einde eindig je met spit. Heeft ze zelf voor maar je realiteit en plekken van via sociale media, dan komt het je identiteit. Zet het tof, wat juist nog maar stress manifesteert. Doe het weg, want het die hele leven domineert. Wat op zoek naar wie hij zelf zit. En jezelf, want de buitenwereld is de enige plek waar je jezelf niet vindt. Er is maar één tweelijk hier. En we houden inherent van iets en niks. Dus je moet alleen maar jezelf zijn. En dat zal je nodig hebben, je gaat meer dan genoeg zijn. Hey, er is maar één tweelijk hier. En we houden inherent van iets en niks. Dus je moet alleen maar jezelf zijn. En dat zal je nodig hebben, je gaat meer dan genoeg zijn.